Hoi, daar wien je maar weer. Oh, we hebben vannacht een storm gehad. Het hele dak is er afgewaaid. Nou ja, dat zie ik behoorlijk. Dus dat mag ik ompakken, dat kist haar net. Maar ja, wat voor een dak zal ik hier nou opzetten? Zanddak? Nee. Zanddak? Nee. Nee. Ik wil echt hout. Planken dus. Nou, en die heeft je bij het soort. Zeg, hier zit een heel soort hout. En het hout, dat kun je best nog een keer broeken. Dat heet recycling. En dit sloophout, dat komt bijvoorbeeld van een squalle die het al brutsen is, of een dak. En dat kun je best nog 12, 3 keer broeken. Hey, Skik, hoe is het? Is nog genoeg gas? Zo, eens even zien. Nou, dat liep het zo gek nog net. Ja, zo, Skikkie, die verveelt hem wel eens wat als hij zo lang wacht zien moet. Of net, Skik? Nou, dit is hier toch prachtig, Skik? In de bos leef je de bjemmen, stenen stram en stief. Have hout in het lief. In de bos leef je de bjemmen. Bjem ben vanzelfs van hout. Ik bedoel dus een bjem, daar maakt je ze hout van. Planken dus. En dat zijn dus derde stukjes hout. En van zo'n bjem kun je wel honderden planken maken. Timmerhout komt uit landen met heel grote bosken, zoals Noorwegen, Zweden en Finland. Om van een BM planken te maken, moet de BM in de lengte zegen worden. Maar eerst moet er nog heel lang in het wetter liggen. Wetterjen nemen ze dat. Tijdens het wetterien loeken de foute stoffen uit het hout en wordt het hout volle steviger. En de houtzegerij, liek als houtzeegmolen de Rad in Drielst, stiert erom onder het wetter. Na het wetterien wordt de beemstam opsleept. En daarna wordt de bast eruit geschiet. En nu kunnen er planken van zegen worden. In deze molen werkt het zegen vanzelfs op wienenergie. Door het draaien van de wieken van de molen beweegt de zegen. Hoe harder het waait, hoe vlugger de zegen wordt. Na het zegen moeten de planken eerst droogje. Om goed te droogjen komen er lotjes tussen de planken. Zo kan de wind er lekker doorheen waaien. Even zien, hey. Hoe mooi ik dat dak repareerd heb. Het is heel onder kleer. En daar is dit kleer voor, hè?
Daar is de tuur op, hij is het hoofdstel op. Zullen we beginnen? Kom, we beginnen op reis. Dit is een stukje bosk bij Bakkeveen. Diepe sporen lieten zien dat de krek nog een zwiere vrachtauto west had om bjemmen op te heljen. Want je binnen een soort bjemmen omzegen. Willen ze hier dan geen bjemmen in de bosk gaan? Een bosk mag ik onderhouden. Want als we niks doen aan een bosk, dan krijg je oude bjem. En dan ben ze heel oud en dan vallen ze om. En dan heb je helemaal geen bosk meer. En dat willen we niet. En wat doen we nou? We hebben ze nou en dan de dikste bjem met de bosk bij. Dan krijg je ruimte in de bosk. En die ruimte, dan binnen we siertjes van de bjem, die vallen en die beginnen weer opnieuw. En dan krijg je een bosk, net alleen met dikke bjem, maar dan komen er de glitskes. Dus dan bloedt het bosk. Boskwachter Roel Vriesema had een apparaat bij hem dat er de bjemmen maar meet. 30,0. Hij meet de dikte van de stam en dan kan ik de hichte van de BM uitrekenen. Als je die twee dingen weet, dan berekent er hoeveel hout een BM oplevert. Zo verzint de boskwachter wat aan een bosk. Want waarom hebben we dat nodig, dat geld? En we die BM groeit wel. Maar we moeten die sparen hier ik onderhouden. Want ik wil eens de kuier in op snijden een beetje door de bosk. Nou, dan moet het paard er misschien netjes bijlezen. Nou, en daar betalen wij even het paard van het bankje in het bos. Het bos is een beetje een fabriek. En het bos is eigenlijk wel een beetje van een zalig jaar. Maar bij mij rol ik even genieten. En hoe krijgt een BM dan eten en drinken? Het gaat samen in BM. De BM die krijgt zijn voeding uit de bodem. En hoe doet er dat? Nou, een BM die besteedt dus eigenlijk uit de stam, uit de dikke tokken. Maar onder in de grond had er hele dikke wortels. Maar ik hele dunne. Die dunne, die zoeg je het vocht waar ik de voeding in zet, uit de grond wij. En dat gaat door de BM omhoog naar de blenden. Tanken vol vocht zoog het erop. En de ene BM die had het vocht dus heug nodig. En andere BM die wortelt heel diep, dus die kan het volle dieper bij halen. Dus dat is per soort BM ook weer verschillend. Als Tjen woest hoe oud een omzegen BM is, dan maar stellen. Roel Vriesema weet het wel ongeveer, maar om het precies te weten, ja, dan moet het tellen. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dit stuk omzegen bosk maar door 25 hier, waar krijgt zulke grote bjemmen ha als bijgelijks dissen. Want bjemmen binnen belangrijk voor u allen. Ze houden u niet alleen nog hout, maar ook zuurstof. En dat hebben we alle dagen nodig om te leven. Hé, Skik, kist dit festival? Als het kist, maar is wel mooi, jongen, hè? Dat kan niet vanzelf net. Maar hij is wel heel muzikaal, hè? Als je muziek hebt, dan roept hij volle beter. In de bosk leef je de bjemmen, stenen stram en stief. Hebben hout in het lief. In de bosk leef je de bjemmen. En die bjemmen hebben toeken wat je voor de wind. De westje alles in. En die bjemmen hebben toeken. En die toeken hebben blaren glad en glimlend green. Hoe volle wit net in. En die toeken hebben blaren. In de bosk leef je de bjemmen. En die bjemmen hebben toeken. En die toeken hebben blaren. Nou, en nou doos, kijk. Hier riegelt ze. Dat kist het, Skik. Dat is muzikaal.